Nou, we zijn vandaag bij Anton Klaassen, hier op een perceel met aangejaagd pootgoed. En we zijn vandaag aan het kijken naar camera-gestuurde opbrengstmetingen. Dus hierachter zit u mee een rooimachine. Daarop zit een witte kap met een camera eronder. Die maakt continu foto's. En eigenlijk aan de hand van die foto's kunnen we eigenlijk de aardappelen zien. En met een algoritme proberen we daar eigenlijk de maat van die aardappelen plaatsspecifiek te bepalen. En wat hopen we hiermee eigenlijk met dat soort data straks te kunnen, is om inzicht te krijgen hoe de maatsortering hier op het perceel, hoe die verdeling zit. Ja, en of dat een relatie heeft met de bodem en bijvoorbeeld pootafstand. En hoe we daar dan denk ik natuurlijk op kunnen inspelen. Wat u hier ziet is een witte kap, daar zit dan die camera onder. Die stuurt zijn data stuurt die door naar een laptop die in de cabine zit. Op die laptop kunt u ook steeds de foto's zien. Nou, die worden nu opgeslagen. Op dit moment verwerken we het nog niet direct. Op dit moment slaan we gewoon alles op. En straks nemen we al die data mee naar Wageningen. Daar staat een grote goede computer. En die verwerkt dan alle afbeeldingen met het algoritme. En daar komt dan een bestand uit met een coördinaat en het aantal knollen in een bepaalde maat. En daar gaan we dan vervolgens weer kaarten maken en kijken van hoe kunnen we dat presenteren. We hebben op deze machine waar je een opbrengstmeting zitten met weegcellen. Die weegt de mat en daardoor gaat hij de opbrengst variatie in het perceel meten. Waar wij tegenaan lopen is dat partijen niet altijd schoon zijn. Dus er zit grond in. En het gaat ons om de maat. En nou met dit systeem die er nu op zit, maken wij, hoop ik, dat wij hele grote stappen vooruit maken. Dat wij kunnen zien wat de maatverhouding is in de knollen. En dat hij het daar ook uitleest. Dat, netto verhaal, netto knollen produceert, zeg maar, waar wij wat mee kunnen. En wat ons eigenlijk om te doen is wij zijn pootgoedteler en wij moeten eigenlijk knollen produceren. Zoveel mogelijk. Dat is met dit systeem, kunnen we misschien daar slagen in maken. En als ik dan even verder kijk straks, er komen data uit. En misschien kunnen we daar over 3-4 jaar daar weer een pootgoedkaart of een pootafstandkaart van maken. Misschien met deze gegevens, ik weet het niet. Maar dat zijn allemaal dingen voordeel waar die misschien naar achterweg kunnen komen. Ja, het systeem is nog niet helemaal praktijkrijp. We hebben nu bij een aantal telers draaien, een paar in Noord-Holland, hier in Groningen bij 3 telers. Wat we dus doen is vooral veel data verzamelen. Dat wordt straks al in Wageningen al verwerkt tot gegevens, maatsortering plaatsspecifiek. Daar hopen we natuurlijk wat inzicht te krijgen hoe groot die verschillen zijn. Maar wat we ook eigenlijk willen is ook data verzamelen over bodem, dus bodemkaarten. Data verzamelen uit de pootmachine, van wat is waar gepoot, wat zijn de pootafstanden. Is er ook variabel gepoot bijvoorbeeld. En kunnen we daar verbanden tussen leggen om die opbrengst enerzijds te verklaren, maar mogelijk ook te voorspellen. Nou, dat is eigenlijk een trick wat de komende jaren waar we mee aan de slag zijn. Uiteindelijk met het doel natuurlijk om de teler ook handvaart te geven. Hoe kun je ook gaan sturen op de sortering? Het is eigenlijk experimenteel. En er moeten nog slagen gemaakt worden in de verwerking van dit proces. He, dat degene die op de rooi zit ook real-time kan zien waar die mee bezig is. Dat zou het mooiste zijn. Maar dat heeft tijd nodig om dat te ontwikkelen. Maar eerst maar eens kijken of we deze data goed kunnen verwerken. En dat het bruikbaar is waar we mee kunnen. Die data die allemaal vrijkomt, en dat is heel veel, dat heeft ook weer te maken met precisielandbouw om te telen op een vierkante meter. Of vierkante centimeter, zeg maar. Dit is nou echt precisielandbouw.